Oordeel je celstraf, dat is de eerste dat juster de officier van justitie mee kwam. Een flinke eerst die het bij de inwoners van het dorp die het wolbod maar de zaak dwaalde binnen. Eerst voor vernuvering zorgen. Mijn allereerste reactie wie, die is behoorlijk pittig. Maar dan op een gegeven moment dan komt de realiteit bij weer boven en dan zei je van ja, dat is wel zo en natuurlijk heeft dat een hele impact, maar dat jonkje, het slachtoffer, die zit geen leven lang ermee. In augustus zwarge de zaak wol voor opscore, maar nu lijkt het restig in het dorp. En de verwachting van plaatselijk belang is dat dat extra bleef. Ze verwacht je dan ook net dat zij nog een rol te spelen ha, al is ze er wel klaar voor. Nou voor eerst, nou naar de eerste en straks maar de uitspraak, dan denk ik dat wij dezelfde houding aannemen die wij verleden jaar ook gewoon hebben. Een afwachtende houding. En ben er ergens een signaal die zeggen van goh, dat rent wat uit de handen wordt, maar nou dan zullen wij u aanbieden om daar in te bemiddelen. Maar voorlopig wacht je met door. Ja, voorlopig dan laten wij het op je zou komen.